Gisteren liet ik je de grutto's zien die weer terug zijn. Nou ja, er is nog een andere vogel, heel actief. Ook een lentebode en dat is veldleeuwerik. Veldleeuweriken zijn prachtige zangvogels. Zangvogels van het platteland. Nou, hier in de Biesbos heb je uitgestrekte weilanden. En daar voelen die veldleeuweriken zich prima thuis. Hier broeden werkelijk nog honderden veldleeuweriken. Dat is bijzonder, want het gaat in ons land verre van goed met die veldleeuwerik. Hij heeft te lijden onder de intensieve landbouw. Maar hier, in de Biesbos, waar die weilanden gewoon lekker op een natuurlijke manier worden beheerd, daar vind je ze nog en daar hoor je ze zingen. In de lucht, maar ook op de grond. De veldleeuwerik, dat is een mooie kuif. Niet een beetje in een opgewonden staat verkeerd. Met zijn spitse snavel en zijn prachtige getekende bovenlijf. Nu te zien in de Biesbos, overal waar zich weilanden bevinden. En die veldleeuweriken moeten het wel hebben van het droge. Dus ze zoeken de droge stukken op. En heb je het geluk dat ze net landen op een droog stukje weiland vlakbij een weg. Ja, dan kun je ze van heel dichtbij bekijken.